Nou, die pijnlijke onthulling dan vandaag van de Wall Street Journal. Oekraïne zat achter de sabotage van de Nord Stream gaspijpleiding. En, misschien nog wel erger, president Zelensky wist er vanaf en gaf aanvankelijk ook persoonlijk toestemming voor die actie. Nog voor de pijpleiding werd opgeblazen kwamen buitenlandse inlichtingendiensten erachter. En toen trok Zelensky onder druk van de inlichtingendiensten zijn toestemming voor die actie in. Maar zijn toenmalige legerleider, dat is generaal Zaluzhny, die zou dat hebben genegeerd en toch die sabotage van die pijplijn bij Duitsland door hebben gezet, zo schrijft de Wall Street Journal dus. Over de gevolgen gaan we praten met André Gerrits, hoogleraar internationale politiek. We hebben je telefonisch, André, want je staat in de file. Ja. Nou, sterkte daar alvast. Maar goed, we gaan toch kijken. Ja, we gaan toch kijken of we zo goed mogelijk kunnen verstaan. Patrick Bolder, defensiespecialist van Instituut Klingendaal. Jij bent er ook. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, Patrick, om met jou te beginnen. We hebben wel inmiddels van een woordvoerder van Zelensky gehoord. Van ja, nee, wij waren het niet hoor. Wij hadden daar niks mee te maken. Ja, wat is nou waar? Dat weten we niet. Het is natuurlijk een verhaal wat al heel lang bekend is. En je moet je eigenlijk afvragen, waarom komt dat nu in één keer in de openbaarheid? Daar is een reden voor. En dat doet mij al vermoeden dat hier meer aan de hand is dan alleen maar dit verhaal. Kijk, we hebben net die inval in Koersk gehad. Het zou natuurlijk heel goed uitkomen voor de Russen als nu in één keer de westerse steun wegvalt. Mm-hmm. En in deze wereld, ja, niks is te gek. Dus het zou zomaar kunnen dat het allemaal beïnvloeding is, ook door Rusland, wat hier aan de hand is. Ja. Maar wat weten we wel zeker over die aanslag op de pijpleiding? Dat die kapot is. Dat is het enige wat we echt heel zeker weten. Ja. Er zijn natuurlijk verschillende verhalen. En dit Wall Street Journal verhaal was al langer bekend. We kennen ook de theorie van, volgens mij was dat Mearsheimer. Die kwam eigenlijk meteen nadat het gebeurde daar al mee. Maar er blijven wel wat open eindjes in zitten. En met name, ja, dat verhaal is dat kleine zeiljachtje, de Andromeda, vanuit de haven van Rostock is dat weggevaren, gehuurd. En dat zou dan een aantal dagen tot weken op die Noordzee hebben rondgedobberd, op die Oostzee hebben rondgedobberd. Mm-hmm. Waar het overigens in die periode heel slecht weer was. En hij zou op 4 plaatsen explosieven hebben aangebracht. Nou, er zijn er een aantal vragen bij mij over het realisme daarvan. Met name, kun je met zo'n klein bootje wel goed stil blijven liggen op die plekken? 80 meter diep duiken, dat vraagt nogal wat. Volgens mij, en dat heb ik wel eens begrepen, heb je daar eigenlijk ook stikstof bij nodig. Je moet ook zorgen dat je een decompressietank aan boord hebt. Mm-hmm. Of je moet een heleboel zuurstofflessen hebben en een zuurstofgenerator, of in ieder geval een pomp om die flessen te vullen. Ja. Maar er zaten ook al 6 personen op zo'n bootje. En ik vraag me af of dat überhaupt dan mogelijk is. En we weten ook zeker dat er een Russisch schip ook rond die tijd ook op die plekken heeft rondgevaren en stilgelegen. Alleen, dat is een beetje verdwenen, want het lijkt een beetje alles te focussen nou op die Andromeda en mogelijk Oekraïense betrokkenheid. Ja, en niet alleen de Oekraïense betrokkenheid, wel dus bij wellicht die aanslag, maar het is fascinerend dat ook onze eigen MIVD een rol zou hebben gespeeld in het blootleggen van die plannen, toch? Wat was die rol, Patrick? Dat er, of gehoord dat er iets zou gebeuren, maar dat is nog niet direct teruggeleid naar Oekraïne. Dus ja, om nu heel snel Oekraïne daar aan te wijzen, gaat mij een beetje te snel. Maar laat maar met meer bewijzen komen, zou ik zeggen. Mm. Ik vind het nog niet overtuigend. Ik vind het te veel de oogkleppen op van daar moeten we uitkomen. En er zijn nog te veel vraagtekens, met name rondom die Andromeda en de mogelijkheid om zo diep te duiken op zo'n klein schipje, vanaf zo'n klein schuitje. Ja. André Gerrits, hoe geloofwaardig vind jij het hele verhaal? Nou ja, het lijkt me heel sterk dat het uiteindelijk toch niet Oekraïne is dat hierachter zit. De reden waarom het nu, Patrick Bolder heeft gelijk, het speelt natuurlijk al een hele tijd. En de reden waarom we nu naar buiten gekomen is, heeft te maken met het feit dat de Duitse autoriteiten een Oekraïner op de internationale politielijst gezet hebben. Een Oekraïner die ze ervan verdenken dat hij hierbij betrokken is. En die Oekraïner is uit Polen gevlucht naar Oekraïne. Ja. Dat geeft weer een nieuwe geopolitieke dimensie eraan. Want het zou bijvoorbeeld kunnen betekenen dat de Polen dachten van, nou, wij zijn helemaal niet zo ongelukkig met die aanslag op die gasleiding. Dus wij laten deze man terug naar Oekraïne. Nee. Ik denk niet dat uiteindelijk de Russen erachter zitten, als dat het verhaal zou kunnen zijn. Ik denk dat het inderdaad een kwestie is dat hier Oekraïne achter zit, met of zonder medeweten van Zelensky. Ja, precies. Want André, als we even dan kijken naar de rol van Zelensky, die zou zelf eerst
persoonlijk toestemming hebben gegeven. Maar daarna onder druk van de inlichtingendiensten hebben gezegd, nee, we gaan dat dan toch niet doen. En toen was daar generaal Zaluzhny, het toenmalige bevelhebber van de Oekraïnse generale staf, die dat door zou hebben gezet. Dus dat zou betekenen dat zo'n Zaluzhny een order van Zelensky naast zich neerlegt? Ja, nou kijk, Zelensky is dubbel verliezer. Aan de ene kant heeft hij moeten toegeven dat hij er ooit ja op gezegd heeft, laten we dat doen. En aan de andere kant, toen hij uiteindelijk daar op terugkwam, is dat toch doorgezet. Dus hij heeft zijn eigen militaire top, had hij niet onder controle. Dus dat is dubbel verlies voor Zelensky. Ja, en Zaluzhny, dat is iemand die een tijdje terug door Zelensky is vervangen en naar Londen is gestuurd als ambassadeur. Nou, dat is voor de legerleiding in een geval van oorlog natuurlijk een enorme demotie. Mm-hmm. Geen promotie, maar het tegenovergestelde. Dus dat geeft in ieder geval aan dat er tussen Zelensky en Zaluzhny grote spanningen waren. Of dit er iets mee te maken heeft, dat weten we niet, maar het zou kunnen natuurlijk. Ja, Patrick, stel nou dat er over een tijdje toch bewijzen opduiken dat het wel degelijk Oekraïne is geweest. Zou je dan moeten zeggen als Westen, deze actie, deze sabotage van een belangrijke gaspijpleiding, moet consequenties hebben? Nou, laten we eens nog even teruggaan. Die Duitse autoriteiten, dat is inderdaad de aanleiding om dit nu in het nieuws te gooien. Daar ben ik met André eens. Maar waarom doen die Duitse autoriteiten dat nu pas, zou je ook kunnen zeggen. Hè? Ook die wisten al veel langer. Maar goed, laten we daar even voorbij gaan. Nou, wat wel gebeurd is door die gasleidingexplosie, is het feit dat we van het Russisch gas af zijn gegaan. En ik vraag me af of zonder dit ook die stappen zouden zijn genomen. En dan hadden we nu in de situatie gezeten dat we aan de ene kant wapens en geld aan Oekraïne zouden geven. Mm-hmm. En aan de andere kant heel veel geld in de oorlogsmachine van Moskou zouden stoppen. Ja. En ja, dat is natuurlijk twee keer geld uitgeven aan partijen die met elkaar aan het vechten zijn. Dat zou ook een hele rare zijn. Ja. Dus ik denk dat we dat in ieder geval wel kunnen gebruiken als zeggen van, nou, het is niet netjes dat je dat doet. Zeker niet. Het is bijna een ondermijning van onze manier van leven. Maar aan de andere kant, het heeft er ook voor gezorgd dat Poetin ons ook niet kan afknijpen met dat gas. Want anders hadden we in zo'n situatie gezeten. Ja, ja. En dan hadden we misschien nu wel, of de afgelopen winter, in veel grotere problemen gezeten. Dus je kunt er ook op een andere manier naar kijken. Dus dan frame je het op inderdaad op die andere manier. André Gerrits, het is een beetje een positieve berisping, denk ik, als ik het zo goed verwoord wat Patrick dan wil. Hoe zie jij dat? Nou, dat heeft wel degelijk invloed gehad. Want een van de gevolgen van die ontploffingen is dat de gasprijs, ondanks alles, in West-Europa verder steeg en sneller steeg. Dus het heeft ons geld gekost. Nog even los van het feit dat die gaspijpleiding ook gedeeltelijk in Nederlands bezit was. Dus de Oekraïners hebben ons, als ze het gedaan hebben, in ieder geval een forse loer gedraaid. Maar ik denk niet dat het heel veel effect zal hebben op hoe wij ons in de nabije toekomst tegenover Oekraïne zullen verstaan. Het is koren op de molen van degenen die al sceptisch waren over de militaire hulp aan Oekraïne. Dat zie je bij de reactie, of in de reactie van Geert Wilders. Wilders, ja. Precies. Maar ik denk niet dat het zwaar genoeg is voor West-Europa, Duitsland, Nederland of de Verenigde Staten om het Oekraïne-beleid wezenlijk bij te stellen. Nee, maar toch, André, als we dan kijken, Duitsland, die moest alleen al volgens mij een drijvend ponton voor LNG laten aanleggen. Kost 1 miljoen per dag. Die gasprijs, dat hebben we met z'n allen gevoeld. Het kabinet heeft extra moeten betalen. Energiecompensatie, dat soort dingen. Ja, dat geld kunnen we nergens verhalen, denk ik dan. Nee, maar dat is allemaal niet het resultaat van die twee ontploffingen. Twee waren er, geloof ik, in deze gaspijplijn. We hadden het politieke besluit genomen dat we af wilden van de energieafhankelijkheid van Rusland. Dat is versneld door deze actie. Maar het is zeker niet zo dat als die gaspijpleiding niet was opgeblazen, dat we dan nu nog vrolijk bezig waren gas en olie te betrekken van Rusland. Dat is een separaat besluit, een politiek besluit. En dat heeft in feite niet zo heel veel te maken met deze aanslag. Nee, maar André, inderdaad, je refereerde al aan Wilders. Die heeft dus direct, toen dit bekend werd door de Wall Street Journal, getwitterd. Toen zei hij, kabinet moet helderheid geven of Oekraïne achter de aanslag zit, kan grote gevolgen hebben. En inderdaad, we zien ook dus dat Duitsland best chagrijnig reageert. Want het is inderdaad hun infrastructuur die is gesloopt. Ja. Notabene door een bondgenoot. En hier in Nederland zijn we dan misschien over het algemeen wat milder of trots op de rol van de MIVD in elk geval. Je kan hier inderdaad wel een klein beetje iets van een soort tweespalt in het Westen inzien. Nou ja, die tweespalt is er natuurlijk al. Namelijk degene die vinden dat Oekraïne zolang als het moet en met zoveel als het kan gesteund moet worden. En degene die menen
dat het eigenlijk een heilloze weg is en dat het de oorlog in stand houdt. Deze hele episode versterkt de scepticis van degenen die al sceptisch waren, zo niet tegen de steunverlening aan Oekraïne. Mm-hmm. Maar wij hebben, althans degenen die voor blijvende steun aan Oekraïne zijn, kunnen zich in ieder geval plaatsen achter het standpunt van Zelensky, namelijk: ik wist dit uiteindelijk niet. Ik was hier tegen als president. Hij is de autoriteit in Oekraïne. Het is pijnlijk voor hem. Maar dat betekent in ieder geval dat deze daad niet met de politieke zegen van Kiev heeft plaatsgevonden. Nee. Patrick, dit was natuurlijk helemaal aan het begin, hè, van de oorlog, dat die pijplijn werd gesaboteerd. Ook wel een fase van een complete paniek in het conflict. Mag je het eigenlijk Oekraïne kwalijk nemen als zij dit daadwerkelijk gedaan hebben? Ja, nou ja, als je het ziet als een aanval tegen het Vrije Westen, dan is daar geen recht toe, zeg maar. Aan de andere kant, het was me voor, laten we uitgaan dat het zo is, voor Oekraïne denk ik de enige mogelijkheid om te zeggen van: je moet stoppen eigenlijk met Rusland geld geven. Ja, met dat gas. Want die oorlogsmachine die wordt bekostigd met de uitvoer van gas en olie. En nog steeds, overigens, nemen wij wel wat gas af in Europa. Ja. En dat is ook een doorn in het oog van Zelensky. En ja, ik vind hem natuurlijk ook stuitend dat we enerzijds geven Rusland geld om die oorlogsmachine, om die menselijke of die misdaden tegen menselijkheid uit te voeren. Mm-hmm. En aan de andere kant geven we Oekraïne alle steun. Dus ik zou zeggen, ja, we moeten stoppen met Rusland hoe dan ook te helpen. En ook die sancties moeten veel beter worden nageleefd. En heel die donkere vloot, die zwarte vloot van de Russische olie, dat is natuurlijk ook een doorn in het oog. Ja. Maar Patrick, had jij, als jij de generaal was daar, de bevelhebber in Oekraïne, had jij die leiding dan opgeblazen? Gewetensvraagje. Gewetensvraagje, ja. Ja, misschien wel. Ja, ja, ja. Als het bijdraagt aan het hogere doel, zeker, ja. Mooi einde. Dankjewel, Patrick Bolder, defensiedeskundige van het Den Haag Centrum voor Strategische Studies. En André Gerrits, hoogleraar internationale politiek.